Zo, een hele goede morgen iedereen. Welkom weer in deze nieuwe vlog. We gaan dit keer naar Bijlen. Ik ga even mijn moeder ophalen en dan hier in Meppel. En dan gaan we naar mijn vader in Nijveen en dan op door naar Bijlen. Dan gaan we het centrum even in en dan kijken of we daar wat heel leuke dingen kunnen zien en wat kunnen kopen. En daarna is de bedoeling dat we naar de Kooi Company gaan. Want aangezien... Ze zijn bezig met werkzaamheden. Even aan, goed verkeer. Want aangezien jullie gezien hebben dat we een nieuw aquarium hebben. Ja, dan moeten er natuurlijk wel visjes in. Dus inmiddels is hij al 3 weken aan het indraaien. Dus kunnen nou wel... Hallo. De visjes kunnen er nu wel in. Dus gaan we dat even regelen. Dus tot zo. Yes. Zo. Zo, lieve mensen, we zijn aangekomen in Bijlen, in de Winkelstraat. En wat zien wij tot onze verbazing? De marskramen bestaan nog steeds. Kijk, de marskramen. Dat bij ons is al jaren weg. Maar hier is hij nog. Maar dan weet ik niet of hier Ruinen nog eens zit. Ik vind dat zo mooi. Dat geen idee. Kijk. En moeder zit erbij. Vader zit er ook bij met hun Mercedesen. Ja, het is een mooie winkelstraat. Maar toch vind ik het ook wel gezellig hier zo, jij niet man? Ja, een mooie kledingwinkel, hè? Ja, nou dan ga je even naar binnen toch? Mooi vindt. Ja, dat kun je vanaf hier niet zien, dus we zouden toch wel even naar binnen moeten, denk ik. Misschien achterin, hoor. Ik ga dan naar binnen. Ja, ga dan maar even naar binnen. Nou, we zijn net even bij Weber Mannenmode binnen geweest. En nou, heb ik even de trui gescoord, hè Floor? Weer geslaagd. Weer geslaagd, een mooie trui. 12,50, nou, die verhelt toch? Nee, mooi in de opruiming. Ja? Mooi in de opruiming. Ja, helder weg in de opruiming, want ik weet niet eens wat. Volgens mij was het €60 of zo. Originele prijs. En op 12,5, nou, dat is nu gek. Zeker niet. Kringloop, hij is open. Goed gevoel, kringloop, ja. De kringloop. Zo weer binnen, kringloop. Ja, ik vind het prima. Het goed gevoel, sterk een goed gevoel. Nou. Ja, kom maar, zo lang als een kringloop. Als we maar geen gaat halen, hopelijk gaat het. Nee, we gaan even ergens anders lunchen. Eurotje. Wie weet. Goed gevoel, maar je hebt wel een dikke vark. Ja, maar een goed gevuld gevoel. Nou, gaan we even naar de kringloop naar binnen. We hebben net even wat gegeten hier bij de Hema. Nou, verder de winkel even door geweest. Hier komt Flora weer aan. Nou, mijn moeder had wat gekocht, dus dan moesten we even naar de kassa. Nou, er is weer wat gebeurd, zie ik. Ging het niet goed? Ja, ging wel goed. Oké. Ging het wel goed? Het was maar goed dat ik erbij. Nou, ik zal wel eerlijk wezen. Dus zo, als ik wat gekocht had, dan zou ik was zo de winkel nu lopen. Want ik was helemaal vergeten om te betalen. Ik ook. Ik had er nooit meer aan gedacht, hoor. Ja, dat had ik wel een dag. Nooit meer aan gedacht. Ja. Maar dan hebben we wat moois, hè? Ja, toch? Ja. Ben je ook niet duur? Heb ik daar niet wat voor je tussen? Een setprijs, hè? Dat zijn twee dingen. We gaan even kijken bij Terrestal. Gelukkig je droom gaat doen. Ja, visjes. Om op het rondhof te blijven, moet je een bestemming fiets zich aan de rechterkant. Oh, daar. Ja, hier zit de Kooi Company. Dat is even geleden. De bevindt zich aan de rechterkant.
40 minuten hoor, kan je de 5 minuten. Wat gaat het? Zo, kooi gewoon van niet. Misschien dat het van je Peter. De kooi. Apeldoorn heeft gekocht. Ze doet hier aan kabietschieten, ja. Ja. Wat dingen, hè? Ja. Dus. Telefoon mee. Die mee. Jullie mee. Zo. Rick. Oh. Telefoon nog lachen. Dan neem je alle vissen mee in de lucht. Een auto? Nee, dat ligt hier. Oké. Dat is eigenlijk goed te zakken, kan er net in, kan er net niet. Ja, vijf vis. Hé? Hey? Ja, vijf. Dan doen we samen. Oh, hier zit ze aan mijn hoek. Goed visjes. Heb ik het idee dat... 1 euro. Oh, dat is niet veel geld. Hier is 1,25, maar het zijn iets groter, denk ik. Ja. Heel rijden naar achteren. Ja, oh, die hebben wel wat, hè. Die zijn weer groter. Dan zijn we rijden naar achteren. Kom, hoe groot is dat? Dan denk ik, oh ja, die zijn wel wat groter. Ja, kijk eens. Mooi. We hebben aanderen. Ze hebben alleen in de gaten dan, Floor. Ze hebben alleen in de gaten dan. Dan weet ik van die kant komen. Ze leggen aan die kant uit. Dan komt daar ring krijgen, hè? Dan denken ze met de kop naar de wind. Ja, ja, ja. Oh, kijk, hier hebben we allerlei kleuren. Hier is allemaal mooi licht bij elkaar en niet. Ja. Kunnen we wel eten hebben daar. Ik denk dat hier boven. Ja, overal. Ja, wij zijn ook een kooimix, of niet? 40, 50 stuk, mooi. Ja. Nee, we zijn een groene kevel. En een groene kevel. Mooie vis, hoor. Ja, nou, komen we niet voor, we komen voor de tropische vis, hè. Maar het is toch wel leuk om mee om te kijken, hè? Dat ging allemaal in de hoekie. Maar daar ook. Nee, daar ook. Ja, maar misschien met de tijd van het jaar, hoor. Nee, aan de andere kant naar binnen. Omdat het nog te koud is, het water is al te koud. Dus zoeken ze elkaar de warmte op. Ja, die loopt. Gaat deze, dat is een schrikker, de hele dag. Het is zo hier, dat is niet allemaal naar de hoek. Ja, dat is niet wel leuk. Oh, hier ook, kijk eens. Oh, paniek. Ik denk dat ze een beetje goed eten doen. Dat staan maar in hoekje. Verste, elk eindje. Ja, dat was toen eerlijk. Ik zie 11 zijn misschien. Oh, ik zie het weer goed. Ja, die zijn al vrij groot, hè? Oh, sturen. Ja? Oh, maar de joekels of niet? Ja. Wat leuk, hè? Ga eens wel je vingers sabbelen. Ja. Hoe is het nog? Ja, wat een flint is, hè? Die bruine. Ja. Ze zijn wel groot, hoor. Oh, je mag niet met de handen erin. 150 euro. Valt maar mee.
voorstander. Zeven hoor. Voorstander. Maar dit is dan, deze is schoon. Ja. Ja. Nou, naar binnen. Kan hier, hè? Ja, de deur is open. Lekker warm. Het is wel lekker warm, ja. Oeh. Ja. Dat is wel mooi, hè? Ja. Een beetje kleur in je, ja, aquarium. Ja. Alle machtig wat vissen. En daar heb je ook nog een halve kleur. Weet je zeker dat je hier kijkt? Hier liggen die mooie steen voor het aquarium. Ja. Wat zei je? Nee, maar dat ga ik bij de vereniging halen volgende week. Oh ja. Hi. Hallo. Hi. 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 Wat een vis. Hier, de vis van Ali. Ja, doe die dan hoor. Nou, dat moet ik niet. Buiten is nog wat koud geworden, maar in binnenkrijgen is gewoon. Doe ik ook niet hoor. Maar dat is veel op, hè? Ja. Doe ik ook niet. Allemaal in de hoekie. Ja, het is nog koud en dat is gewoon misschien net op warmste plek. Het is eind maart een beetje, dan afhankelijk van de temperatuur, dan ga ik maar voeren begin achter thuis, anders weet je het niet hoor. Ja, dus zodra de temperatuur wat omhoog begint te komen, is het wat actiever. Dan... Ja hoor, ja. Ja, zeker voeren natuurlijk. Ja. Maar jij kan mij wel advies geven qua vis en zo, hè? Was... Ja hoor, ik zal uit deze. Ja, doe maar Remy, jongen, ja. Het slaapt later. Nee. Nee, op twee trouwens. Ja. Had je 10 voor? Ja, 10 voor 10 euro heb ik. Hè, die van de helft op de telefoon. Hier heb ik. Ah, oké, ja. Ze komen in een bak van 1,20 meter. Ja, er komt meer in hoor. Komen er dan meer in, maar kijk, oh, dan moet ik weer inloggen. Maar ik heb een selectie gemaakt, al een beetje. Ja. De neotetra's, nou, daar kunnen misschien wel 20 in, denk ik. Ja. Of niet, of is dat dan te veel? Nee hoor, dat kan wel. Ja. Kijk, ik heb al een selectie gemaakt, kijk, kunnen jullie ook meekijken thuis. Kijk, neotetra's, roodkopsalmen, maar corridoras, heb je die ook? Ja hoor. Die heb je soort, gewoon die panda. De panda, ja. Ja, die heb ik iets verder op daar zo weer zitten. Oh, oké. Okay. Nou, de kegelvlek. Heb ik ook al zitten. Ja. Die vond ik al ter optie nog. Maar oh ja, de roodkopsalm. Ja, die heb ik ook. Die heb ik een beetje in dat hoekje daar zitten. En dat kan allemaal bij elkaar wel, zonder dat ze elkaar. Ja hoor, Neotetra, roodkopsalm gaat er prima, corridors wel. Nou, die kegelvlekjes gaan ook prima samen. Nou, super. Ja? Ja, hoeveel neons doen we? 10? Ja, dat is wel afgesproken. Ja, doen we 10 neons. Ja, 10 neons doet. 10 rook op. Maar even bij dat zo, als je even blijft, wat gezicht. En dan kan je altijd later. Maar je kan niet zien wat een mannetje of vrouwtje is, zeker. Nee. Dat durf ik niet te zeggen. Goed, ja. We lopen mee. Ja.
De volgende hier. Ja, volgens mij wel. Oh, hier zijn die kegelvlekken, zie. Kijk, daar zijn die kegelvlekken. Daar staat een hockeystick dan. Hè? Nee, dat is een hockeystick. Nee. Nee, geen anders. Kijken waar hij nou weer is. Oh, daar is hij. Wat een vis, hè? Vis lopen. Verder nog iets. Ja, kegelvlekken. Hoeveel mag het zijn? Hoeveel wil je ervan? Ik heb nog geen idee. Ja, dat is ook een schoolvisje, ja. Dat is ook een schoolvisje, ja. Ja. Ja, eens even kijken wat het ding kost ook alweer. Weet jij dat nog zo? 1,95. Ja. Nou, dus 5 van doen. 5? Ja. Dat kan. Ik hoop een beetje in mijn hoofd. Wat meer dan? Dat zijn discusvissen. Ja. Dat is toch al later. Disc, nee, is tropisch. Okay. Even kijken, die roodkapsalpers, waar had je die zitten? Die heb ik daar onderin zitten. Zijn nog niet volledig gespeeld. Oh, hier. We zullen die zelf nog maar doen, Chris. Hè? Als je al groter bent, dan zeg je zo. Kun je zo de barbecue? Ja, het zal nog meer zelf. Zijn die 3 euro per stuk? Maar, weet je wel? Die waren wel iets duurder. Ik weet niet, ik zit op een schoolvissen. Ja. Dat is wat jij zelf wil. Want je hebt er nu in totaal 5. Ja. Kopersalm. Een ander op de lijst staan. Ja, ik had deze op de lijst staan, die roodkapsalm. En wie had er nog meer? Ja, Corydoras. En die ben je sowieso, hè? Die moet sowieso, ja. Dit is die hockeystick volgens mij. Ja. Verder Ja, ik zat te kijken naar die roodkapsalm, maar die kostte 3 euro. Ja. En die, die koperen, die zijn... 1,25. Ja. Nou, doen we die met 10 van ook. Ja, 10 van. Ja. Okay. Nou, de roodkapsalm is weer bewezen. Dat vind ik wel wat... Ja, kan later altijd nog een keer, toch? Ja. Maar in ieder geval die Corydoras die je ook nog. Hè? Wat is die dan? Wat? Corydoras, ja, dan weet ik niet waar die... Zullen vast wel ergens zijn algeters. Dat is zelfs een karotene. Rode Rio. Ja, ik ben hard. Zou je? Rode Rio. Rode Rio. Dat is ook wel mooi, hè? Ja. Maar zit je op 25. Rode Rio. Rode Rio Diamant. Wat is dat verschil? De kleur. Ja. De diamant is feller van kleur. Ja, ja, dus die, ja, beter. Ja. Doe maar er ook maar 7 van. Ja. Nou, Floor, dan heb je wel genoeg, hè? Corydoras, ja. 2 Corydoras erbij en dan... Ja, maar waar zijn die dan? Hoe zien die eruit dan? Het is net een panda, zo'n wit. Dus wit met zwart. Wit met zwart, panda. Ik vond het ook raar dat het zo genoemd werd, maar het zat gewoon. Ik heb het niet gedaan, maar ik denk dat het eruit is.
ligt dat er hier dat hout ook op de bodem, hè? Ja, ja. Maar dat ligt al langer dan 3 weken, hè? 7 stuks wouden ervan, hè? Ja. Alsjeblieft, ja. Kijk, dat hout dat gaat vanzelf bij zaken af. Ja. Ja, ja, ja. Ja. Wat een visje. Ja, ja, hij moet niet zien. Vandaag geval. Planten. Dat is mooi. Zo? Ja, ik weet niet. Een hark. Dat is een maafvissen. Die corridoras. Corridoras. Zijn er nog een hele tijd af voorbij gelopen dan? Ja, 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 want hier komen ze. Deze twee pakken heb ik ze zitten. Achter hem zitten ze een beetje. Daar en daar. Oh ja, nou. Die komen net weg toch? Ja. Ja. Kijk, daar achterin voor. Oké, ja. En ja, hier zaten ze ook, zei je toch? Ja, maar het zijn anderen, hè? Nee, met die slotten, dat is ook goed. Oh, ze zijn nog klein, of niet? Ja, het is jong spul altijd nog. Ja, hè? Ja. Nou, daar twee van. Daar twee van. Ja. Nou, dan hebben we eerst wel genoeg, hè? In het begin dacht ik zitten. Zo wel mooi hoor, deze. Voor een mooi spul, hè? Wat zei je? Ja, schorpioentjes, denk ik. Kijk, hier is slangen. 6,80 euro. Wat is dat? Hier, een slangen. Abba. 6,80 euro kost dat kregen. Ja, ik vind die mooi. Oh, die rode kreeftjes en die granaaltjes zijn wel mooi hoor. Nee, nou, op zich was het wel, want ik ben even kijken naar kreeften, kreeftjes. Zeg kreeftjes of? Ja, die rode. Die moet ik hier zetten. Ik kom er toch net bij? Er zit wegkreeftjes. Ja, oh ja, en granaaltjes? Granaaltjes heb ik daar in het kleine bakje zitten, daar zo. Hier in de midden? Nee, hier zo. Deze kleine. Oh, de oude. Rood, blauw, geel. Waar dan?
Ze zitten wel erin, maar soms zitten ook weer op opgesteld. Dus rij je af niks aan? Dus hier is dat er eentje aan. Ja, achter de spons. Oh, daarachter zijn ze, ja. Nee, niet veel aan. Verstappen zich wel. Ja. Ja. Kun je daar afgeleiden? Nee. Nee, we houden het hierbij. Kijk, wat is dat dan? Hè? Huh? Schildpad. Dat is een schildpad, ja. Zo, is leuk toch? Hè? Waar is het alles al in? Ik heb overal in een tasje zitten. Nou, super. Verder nog iets? Nee, verder niet. Oh, dat is ook allemaal nog vis. Dat is allemaal koud water, of niet? Nee, dat is echt ook bij platies. Oké. Okay. Van op verwarmde bak of op kamertemperatuur. Ja. Het is overal in een tasje hebben. Ja, dat maakt. Ik weet niet, de namen staan natuurlijk wel. De namen hebben we straks. Nee, het staat erop. Ja, ik wil echt zeggen, de namen staan erop. Hoe weet hij onze naam nou dan? Ja! Nee, achtergrond voor het aquarium. Gewoon de folie? Of? Ja, ik denk het wel, want ik hoef niet echt. Ik moet het plakken op vastplakken dan, maar. Ik heb gewoon een foto die je achter elkaar doet met een datum. Ja, dankjewel. Zo. Ja. Dat was ongeveer wat ik in de gedachte had. Qua prijs ook. Oh, 50, 60 euro. Ja. Nou. 58 euro. Valt mij mee. Voor wat je allemaal hebt. Ja. Wat we allemaal hebben, daar valt het wel mee. Ja. Die emmer denk ik niet. Ja, kan. Ja. Ja. Als je die emmer even wil pakken. Mensen die hebben verstand achterin, of niet? Er liggen wel het een en ander jas op en zo. Maar dat kan er zo in. Laat die emmer maar staan, joh. Dat kan er zo achterin. Ja? Ja, toch? Nou, ik denk dat het mooi niet gaat passen. Oh. Nou, dan moet je het wel voor je neerzetten. Dan zet ik het maar voor bij mij. Zou ik bij je vader even voor in de deur zetten? Oh, zwaar, hè? Ja. Dat ligt verder op de meerwaarde. Ja, precies. Gaat dat lukken allemaal? Deze mensen, hier was het. Hier hebben we de vissen gekocht. Bij de Kooi Compagnie, specialist in vijvers en aquaria. Zo. Dus voor de zekerheid er alles even in, maar... Dat kan niet. Nee, maar dat is prima solo. Nou, dan doen we dat maar zo. Pas op je hoofd. Zit die maar bij jou tussen, niet Floor? Bij mij? Ja, dat kan als op je tussen in de bank. Ah, dat kunt wel goed. Oh, als het niet lukt, dan moet je het wel. Wat ga je doen? Je loopt tegen mijn schouder aan. Ja, jij liep naar die kant. Nou, maakt veel niet uit. Slimpy. Ik, Zo, mensen. Lukt het? Tot straks weer thuis. Ja. Zo, we zijn thuis gekomen van een dagje bijlen. We zijn bij de Kooi Compagnie geweest, heb je net gezien. En de visjes zitten nu in het
in het aquarium. Die zijn nu aan het wennen aan de temperatuur van het water. Even laten zien. Kijk. Daar staan de Neanthetera's. Hier zijn de kegelflikjes, allemaal jonge beestjes nog. Hier zijn de salmpjes. En hier zijn de Corydoras, panda. Ja, en daarachter zitten nog wat. Kijk wat dat is. Dat is grappig, hè, die foto, hè? Dus ja. Dus we kunnen nou even wennen aan aan de temperatuur van het water. Dus als we deze straks vrij laten, dan komen we weer bij jullie terug. Eénpersoons. Ja, mede eenpersoons. Geen tweepersoons of zo. Nee, ook mede eenpersoons. Zodat dat ze dus gewoon voor tijdelijke huisvesting. Zonnetje. Ja, ja. Ja. Nou, ik ben benieuwd hoe dat eten is daar in Zwolle. Ja. In de stadion, ik ben er nooit geweest. Let goed op, ze zijn bezig met werkzaamheden. Goed zo. En dan moet je eerder komen. Ja. Ah, dat was wel even een dingetje toen. A32 op. Oh, wat een klap was het. Die vrouw aan. Ja. Ik heb hier alles in de bliksem erin net toen. Ah joh. Ja, het was in Spechland. Het was eerst een vrachtwagen geweest. Ja, dat is van een soort bietenolie of zo. Wat was dat hier, soort? Had hij verloren. En een andere vrachtwagen, het was net het was een gladdere ezel, zei hij. Ja, ja, ja. Daarom is het net afgesloten? Ja, die heeft al die verkeerslichten in de vlakte gejaagd hier. Maar dat kon hij niks doen, hè. We gelegen gewoon door. Ja. Oh, was dat hier, zo? Ja, dat was hier. Nou, gas, ouwe beestje. Ja. Hij doet me op. Ik wou het zeggen. Ik wil deze 20 jaar oud. Ja. Ja, zolang ze het zo doet. Hè? Nou, de laatste keer in februari is voor de keuring geweest. Niks hoor, dan rolde er zo door. Ja, precies. Mooi hè. Maar ik weet wel dat als ik straks de zomerbanden weer onder zet in mei of zo, april weet ik veel. Dan moeten wel een paar nieuwe bandjes onder. Mooi dus. Zet maar gladde stukjes op. Ja. Hier, mooie vaas. De boom op dat ding. Boom op dat ding, ja. Ja, klopt. Waar ga je deze banden opstellen? Deze bij mijn vader in de schuur. Had je? Ja, kijk. Wat moet dat doen? Daar hebben we ook wel ruimte voor. Moet die andere nog in te koop zijn? Kijk, het kan natuurlijk gewoon op zolder, hè, bij mij, hè? Ja, kan ook. Dat kan nog. Nee, dat kan ook. Ruimte zat. Maar dan is die vellig niet eens er al uit. Nee, die blijft gewoon op. Oh ja, dat is toch minder. Ik wil nog eens een keer in die kast kijken. Dat is toch minder. Wat? Nou, als hij ze bij mij gewoon naar het huis neer kunnen lengen, zo. Bij tweeën veurtjes. Ik verslaat in de voortzettingen plan. Nee. Oh ja. Nou ja, ik kan die andere velling. Ik kan natuurlijk aan die andere man. Zo'n man kun je van mij krijgen. Nee, dan kan ik ze meenemen. Nee, ik heb niet op. Maar hoor, zeg je zacht die. ik ben blij met mijn tuin die veurtjes en eigen. Dus weinig werk. Ja, nou, dat is wel. Bij ons ook wel. Het hele jaar heeft eigenlijk die partytent achter thuis gestaan, hè? Ja. Maar het enige wat kapot is, zijn die elastiekjes. Nou, het is storm, alles heeft hij overleefd, hè? Ja. Dat valt mij mee, hoor. Ja, dat is een goed ding. Ja, dit is maar natuurlijk. Ja. Ik wou eigenlijk maar wel ruim en dan ringt het weer. Ja. Ja, dat was droger, dan moet ik werken. Nou, ik was wel eens thuis, is de boel nat. Nou, dat ook niet. Dat moet toch een mooie zaak binnen zijn, hè? Van boeren.
Op Boerenstap hoor. Ja, op ben er nog geweest. Nee. Ja, ik ben er wel eens een keer geweest, maar toen ben ik er op een gegeven moment toch een rap weer uitgelopen. Zeg maar, dat is heel groot. Ik denk, ik vind helemaal niks. Het is bij zoet. Het is met een... Dat BBU, dat draait toch volgens mij nog steeds. Ja. Ze moeten wel echt ook van alles hebben. Er binnen hier van mensen die slagen nog wel. Hè? Ja, oh. Bij BBU heb ik gewerkt. Ja? Bij BBU? Ja. Ja, stage gelopen voor school. Ja, ja. Was toen een verhuizing vanaf de Paradijsweg. Naar nee, hier. Dat ja, ja. Gemaakt. Ja. Ik kon wel met even schermen heen. Wat een raar plekje, man. Ja. Tikkie. Dan blijf je nog wel een paar dagen vullen. Dat denk ik wel. Oh, nou ga je hier bandwissel, dat is een goed plekje. Ja, zo heb ik met mijn dingen in de schilderij te doen. Zo'n clipping net op onder de wagens gekregen. En dat nog gevoel. Ja, wat zat dat? Maar ze zeggen gewoon dat je 1 en 2 moet bellen. Ja, er staat een vluchtwagen, dat is gevaarlijk. Nee, je ziet ja, niks. Als een vrachtwagenchauffeur niet oplet, dan doe je dat niet. Of je acht ligt kapot, hè? Waar was dat toch? Er is iemand die de auto stapt. Ben je nou wakker, Floor? Ja. Met zo rustig? Ben ik rustig? Luister. Ja. Ja, ze zit te genieten. En stiekem alles met doorbrieven, natuurlijk. Ja, ik heb de telefoon in de hand. Ja, kijk. Ja, precies. Iets. En kan je dat ding naar beneden? Dat is aan de klep. Wat voor klep? Wat is het? Ja, helpt dat? Een beetje. Even zo ja. Doe die onder vier dak, hè? Het helpt niks, hè? Het is wel goed dat hij het zegt en zo, want het helpt mij nog. Ja, maar dat schiet ik niet meer in de glazen. Ja. Wie had dat nou gedacht dat wij nou eens naar Pexwolf gaan? Ja, wie had dat gedacht? Oh, maar ik vond op zich, ik vond Belden wel een leuk centrum, hè, maar ik was ook zo gewoon een beetje uitgekeken. Ja, ja. Kijk, Assen is veel mooier, vind ik. Ja, ja. Assen is mijn stukje. Zeker niet. Oh. Ik hoor wat gaan. Ja. Klopt dat? Ja. Oh. Ik zat net om te bedenken. Ik denk, wat is die vlag wind in is vandaag gebeurd? Ik heb geen idee, maar nog weer. Ja, maar... Oh, maar Assen op zich is wel mooi, hè? De twee linkerrijstroken om links af te slaan naar de Centuurbaan, de N35. Koopmansplein of zo. Ja, ik ben niet zo heel bekend in Assen. Kijk dan. Stralen. Of naar de Rolderstraat in Assen. Ja. Gezellig naar de studio van Radio en TV Drenthe. Joepie. Yes. Ballenzender. In Belm was het toch ook? Het is van de Dal. Ja. Hebben we niet gezien, hè? Studio Radio Drenthe, Radio en TV Drenthe. Het stond de auto toch? Hè? Daar hadden we de auto staan toch? Of gezellig naar de Brinkstraat. Maar ik weet dat naast... dat plein dat kan niet waar de kop als plein, ja. Je wil vast rijden, want ik denk dat we hier straks zo meteen al... Ja, precies. Dat heb je dus... Dat is nog niet zo gek. Kapier. Zo verkeerd. Oh, dan moeten we hier af. Tot zo kwaad. Ja, dat zullen we wel over die voetgangersbrug moeten zeggen. Nee, we moeten daar dan heen. Ik weet het niet, joh. Daar is het stadion. Dus daar zit hij in. Ja, dan moeten we de weg oversteken. Dat komt ervan. Zie je wel.
zoeken ze voetbal via Twitter. Oh, ja, oh, ja. Nou, dan stuurt hij je wel in. Hier. Sla linksaf naar de Wesselschadestraat. Hoezo linksaf? Dat kan hij hier toch helemaal niet? Hé? Nee? 280 meter. Hier rijdt het niet als Beetstraat, toch? Oh, eentje verder. Naar de Tesselschadestraat. Doorgaan verkeer gaat voor. Ja. Afslaat verkeer. Best niet zo de vinger op de zin. Kijk je zo op cyclus. Ja. Hij zou ook op Lor in, dat is net een theater, ja. Ja. Ik vind dit allemaal maar raar. Hoor. Dat zou wel goed komen. Ah, ja. Zij zou het wel weten, hè? Toch? Bezoekersvoetbal via tunnel. Dan ben ik bij Zennewesten zo door die tunnel rennen. Ging naar Tuinland. Brommagie. Brommagie? Ja, moest je doorlijst. Ja, het is wel naar de overkant. Meter bestemming vindt zich aan de rechterkant. Ah ja, toch. Hoe kijkt dat? Die heeft meer gereden als wij. Ja. Dat zou mij benieuwen, hoor. Westerland Wok. Bestemming. De bestemming bevindt zich aan de rechterkant. Ja, lieve mevrouw, we zijn het niet. Zo is dat. Oh! Die mevrouw, die wil heel graag ook aan de bak in de markt. Ja. Daarheen komen dan. Daar langs, denk ik. Zullen we hier weer rechtsaf moeten? Dat is goed liggen. Ach jee. Heel veel gras parkeren. Dat gaan we niet doen. Hè? Dat is toch raar, we moeten gaan. Die andere moet via het ziekenhuis erin. Kan wel niet. Die gaan we financieel niet aan kapot. Het voorst. Zie je? Dit moet vast, maar die leiden gaan er ook aan. Lekzaad? Ja. Ik denk hier in de ingang, laten we hem hier maar neerzetten. Ja, dan kunnen jullie ook zo vatten. Die dingen ook niet meer, dat zit altijd weer. Hé? Dat is kan niet moest hard, hoor. Dat is toch net iets? Ja, dat bedoel ik niet. Nee.